Ja, heerlijk zo'n frietje vanuit de snackbar. Soms ook te verkrijgen op een kermis of een festival of een feest. Maar dan vanuit de frietwagen. In deze straat, in dit dorpje, is vanavond een familiefeest. Nou, ze hebben ervoor gekozen een frietwagen te laten komen. En hoewel het feest pas vanavond is, moet er nog wel het een en ander gebeuren. Dus vandaag ga ik een dagje meelopen met de frietwagen. Goedenavond. Goedenavond, jongeman. Doe mij maar een puntzak friet, een kroketje. Oh, jij zou hier komen werken, toch, of niet? Ja, maar In plaats van eten? Eerst even een goede bodem leggen en dan hard aan het werk, toch? Nou, wel eerst even een beetje werken en dan eten. Kan ook. Of zelf bakken. Wat moet ik doen? Vertel. Nou, kom erin. Oké. Hier heb je een handveger en blik. Ja. Dan veeg je eerst dit maar eens even netjes op de handveger en blik. Dat je dat mooi even weer schoonmaakt. Nou, ik moet wel meteen hard aan het werk van jou. Ja, natuurlijk. Oké. Voor niks gaat de zon op, hè? Oké, dan kip je er hierin. Ja. En dan kom je maar eens hier. Dan krijg je eerst even een schort om. Oh, ook nog. Want de hygiëne staat hier wel hoog, hè? Denk, dit is ontsmettingsmiddel. Voor je begint doe je dit. Ja. Dat hoort erbij. Wil je mij nog even vastknopen dan? Kun je dat zelf ook Ja, dan dat niet? lukt toch niet. Jongen. Je bent ervaren knoper. Zo, Nou, het staat me goed. Ontsmettingsmiddel. ontsmettingsmiddel. Oh, ik Ja. weet meteen al. Sorry. Het is de bedoeling dat het schoon wordt, maar alsjeblieft. Dankjewel. Nou, dit is de oven. Ja. Wat wilt u eten? Dan bakt u het zelf, hè? Dus normaal komt er een gast dan naar hier, dan vraag je wat wilt u eten? Die Ja. zegt dan ik wil dit en dit en dan ga jij aan het werk. Ja. Of in dit Ja, geval of u. ik. Ja. Ja. En als ze Hier. dan zeggen ik wil een frikandel en een kroket of zo. Nou, kijk. Dan moet ik hier naartoe. Ja? Dan pak je hier een kroket. Kun je gewoon zo pakken. Ja, dat mag je. Oké. En een frikandel. En een frikandel. Nou, en dan gooi je in die. Pak je hier die pan omhoog. Ja. Zo. En dan leg je erin en dan laat je hem heel voorzichtig zakken. Oké. En dan hou je hem heel goed in de gaten. 4 minuten ongeveer. En dan moet je naar beneden. Ja. En hoe lang moet dat dan bakken? 3-4 minuten ongeveer. 3-4 minuten. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om zo'n frietwagen te beginnen? Ja, eigenlijk omdat wij 10 jaar geleden deed ik voor de paardenclub van Mil. Mijn dochters reden allebei paard. Deden wij barbecue voor op het paardenconcours. Ja. En op dat paardenconcours, ik deed het volgens de mensen allemaal zo goed. Dat ze zeiden, van kun je ook niet bij ons op het concours met die hamburgers komen bakken en alles. Kijk. En op een gegeven moment zeiden we, van, als we toch goed hamburgers kunnen bakken, kunnen we ook wel met de frietwagen Nou, beginnen. zeker. Maar we zijn eerst begonnen met de barbecuewagen, want die hebben we dus ook in. En dat was de eerste die we begonnen. En daarna zeiden de mensen waar wij stonden te bakken, hebben jullie geen frietwagen? Dan huren we jullie ook in, want jullie doen het zo goed. Ik zei, nou dan kopen we toch een frietwagen erbij. En zo is het idee ontstaan. Het is echt van het een naar het ander en zo eigenlijk uitgebouwd. Ja. Netjes hoor. Ja. Wat vind je nou zelf ook het leukste om te doen dan? Het omgaan met mensen. Ja. Altijd waar wij staan is feest. Gezellig. Dus ja. Echt het contact met elkaar. Ja, dat is het mooiste van allemaal. En of het nog laat is of niet laat, wij moeten nooit om 12 uur beginnen s'nachts. Dus na de hele avond zitten wachten tot het 11 uur is voor je weg kunt rijden. En dan bakt het tot 2 uur. Ja, dan komt het om 3:30 thuis. Ja, dat is misschien het minder mooie, maar dan is het wel zoveel gezelliger later. Precies. Want dan hebben de zo. mensen gedronken en dan is het nog gezelliger. Dus, ja. Ja, dat is best wel een pittige baan dan zo, toch? Zo hebben we dit weer wel. En wat voor een evenement kom je dan zoal met de wagen? Wij doen alleen maar feesten en partijen. Feest en partijen, Ja. kijk. Al voor wat gezelligers komen wij. Ja, nou, dus moet je zelf gewoon een gezellig persoon zijn om een beetje op een feestje Tuurlijk, anders in je is maar je evenement te mails zijn. komen. Nee, precies. Nou, leuk. Wat zijn nou echt de klassiekers op het menu? Wat wordt het de meest besteld? frikandel, de bami, de kroket. Op het moment de kaasvlees, omdat er veel vegetariërs zijn, die gaan we kaasvlees eten. Ja. Of de lumpia. We hebben een groentelumpia voor de vegetariërs en een vleeslumpia, dus kippenvlees. Maar de vegetarische lumpia die loopt hard. Ja. Liambootje, niet vergeten, dat is een hele goede oude snack. Ja, ik ken het niet eens. Nee? Nou, die zijn nou, ik heb er straks denk ik wel 10 gebakken. Dat is op het moment weer in. En kip nog eens voor de kinderen. Ja. En alles met saus, hè? Alles met saus. Ja, met appelmoes en chili saus. Ja, en friet speciaal, friet met, friet pindasaus.
En dan is het altijd de mensen die moeten contant betalen, hebben muntjes of gratis. Bij ons krijgen ze alles gratis. Alles gratis. We geven alles gratis. Gewoon degene die jou geboekt heeft, die Ja. betaalt jullie en Ja. de rest is... Dan mogen ze 2 uur onbeperkt eten, zoveel als ze willen wat je op de lijst hebt. Ja. En dan voor 1 prijs. Dat is een mooi concept. Ja, En dit gaat nog goed? dit staat er iets goed. Til je hem een keer op. Oh ja, het wordt al mooi bruin. Ja, het begint al een beetje bruin te worden. Ja. De frikandel moet nog verder. Oké. Hoe lang doe je dit al? Dus 10e jaar. 10e jaar al, joh. Ja. Zo. Het laatste jaar, maar wel 10e jaar. Laatste jaar, 10e Ja. jaar. 10 mooie jaren gehad ook. Heel mooi. Kijk. Ik zou er nog wel 10 jaar bij willen knopen, maar Ja. En dan lekker met pensioen of iets anders gaan doen. nee, we gaan met pensioen. We gaan genieten. Lekker. Ja. Ja, dus dan komt deze in de tuin te staan en dan elke dag... Die komt te koop. Kijk, nou is de frikandel, die Ja. zie je die boven komen? Ik zie hem naar boven komen, hij begint te Dan pak je drijven. deze bak, die leg je hier neer, dan pak Ja. je, til je hem Tang. aan, en dan pak je met die tang, dan leg je hem hier, laat je hem, ja, dan leg je hem hier op. Dan laat je even wachten tot hij helemaal droog wordt. Oké. Kroket laat hem even Kroket blijven liggen? Ja. Kijk, dan wordt hij droog, dan pak je daar een puntzak. Met de, Ja, met de hand. met de hand. Ja? Dan wil je natuurlijk een frikandel met. Ja. Nou, dan hou je die puntzak hier even onder, open. Onderin? Ja, natuurlijk, moet je zo eraan steken, zo. En dan pomp je 1 keer of 2 keer. Ja, en ook nog de frikandel erin. Ja. En dan die frikandel er zo in. Ja, En dan kunnen de mensen lekker soppen. lekker stoppen. En dan in diezelfde tijd is nou de kroket ook bijna klaar. Dus dan kun je de Nou, volgens kroket mij zie ook ik daar wel uithalen. iemand die graag een frikandelletje wil komen. Wil je een frikandelletje? Heb ik speciaal voor jou gebakken. Kijk eens. Dankjewel. Alsjeblieft hè. En nu is de kroket klaar. Nu is de kroket klaar. Ja. Zo, dat gaat wel sneller. Die leg je erop, hang hem op, laat je drogen even. Pak je Ja. met de tang, leg je hem ook erop. Tang. Pak je ook weer een zakje of een bakje. Zo'n klein Doe nou een bakje. Zo'n bakje kan ook, ja. Als je niet goed uittrekt, trek je heel staal eruit. Ja. Nou, als ze zeggen we willen mayo of mosterd erbij. Kijk, als je Maar zegt kroketjes met mosterd wel hè? kroketjes met mosterd, dan zal ik voor jou de mosterd doen. Ja. Kijk, en dan leg je hem erin. En dan heb je een kroketje gebakken voor de klant. Nou, Nou, supergoed. ik vind dat ik het best wel Ik goed ga doe. weg. De groetjes, die kunt wel van Ja, beneden ik neem het over Ja, van jou. tuurlijk. Tot de volgende keer. Hey, nou. Ja. Nou Jelle, kijk, wat daar zelf bakken, hè? Ja, Voor die klanten die allemaal hier aan de wagen komen. En dan Ja. ga ik even weg. En zorg dat er niks verkeerd gaat, hè? ik denk dat ik het onder controle heb. Oh nee, dan Ja. is het helemaal goed. Ik ga mijn best doen. Ik geef het helemaal aan jou. Ja, Dus succes ermee. dat is goed. Doei. Doei. Tot straks. Tot strakjes. Dus. Nou, het was leuk en interessant, maar wat ik natuurlijk het liefste doe is toch dat kroketje eten. Uit de